Een leuke optreden, vooral die personeelsfeesten. Ja, maar doe is het wel heel leuk met de directeur, hè? Dus heeft ze wat op gescoord. Ja, het weer geen oren. Nou, dat dacht ik. Oeh, al maar geen corona krijgen. En over Silverloor heb je? Oh, net dan? Leven Scott, onkruid vergeet net. Daar is nog maar gelijk, man. Ja, wat jaren weer nou. Nou, dat binnen 2 Friese diva's, Griet Wiersma en Anneke Dauma, die omkomen bij een grote ontploffing, liep het wel. Het is vanzelf net echt, maar ik erbij zeggen, want het had alles te krijgen met de bioscoopfilm Stier, die Emiel Stoffers, die kist van de Hoenekappen, ontmeisje is. En Emiel is hier aanscoot in de studio. Emiel, goeiemiddag. Goeiemiddag. Een bioscoopfilm? Een bioscoopfilm, ja. Hoe dat zo? Ja, dat was nog een wild idee een aantal maanden geleden. En ja, nu begint het nog aardig concreet te worden. We hebben wat meer tijd om gaan tjimmerig. Ja, dat komt er een crisis of zo, hè? Dus dan ontplooi je op andere vlakken. Dan word je creatief. Ja, wie wil. Je bent hem nog creatief, maar ik vind dit vaproken, ja, ik had het beeld direct bij jongen. Geweldig, maar het lijkt wel een beetje nieuw kidsachtig. Wat is het voor film? Wat moet het worden? Ja, nou ja, ik vind dat mensen worden vaak gelijk ergens oors mee vergelijken. Maar nou ja, dat hoeft om u net beslist. Het wordt gewoon een Frieske actiecomedy met een prutte bekende Frieske mensen en alles in het Fries. Ja, dat wordt gewoon oorloeren. Nou ja, gauw oren vanzelfs, want daar ken mensen nu eens van. En actie en we zijn mijn script aan geweest. Dat hier ik nog nooit eerder dingen, maar het wordt nog echt, ja, ik vind het zelf een heel goed verhaal worden, ja. Wat is het plot? Dus, Hollywood kun je nog een puntje zo. Wat is het plot? Wat is het verhaal dan? Nou, er is dus een moordenaar actief. En die had het dus verzoen op Friese artiesten. En ondertussen begin ik hem een beetje te kniepen als Friese artiest zijnde. En ik haal een skofke, een zwerverroede vlier. En die doet wat putjes bij me thuis. Wat de hoen letten en de haren knippen en weet ik veel wat. En dan denk ik op een gegeven moment, wist wat, als ik die zwerver nou pis in jou, dan kan hij ook wel mijn plakje nemen in de band. Dus dan leer ik hem gitaar spelen en dan leer ik hem Fries jongen. En dan gaat hij het even van mij nemen. Nou ja, en vervolgens gebeurt er van alles. Maar ja, dat kan ik natuurlijk net te volle mee hoe vertellen. Want ja, meestal met die filmpjes vanzelfs. Ja. Stierhieter, dus er door een soort Friese stier mij. Ja, en die stieren bijna alle jaren. Ja, Anneke en Griet dus. Anneke en Griet, die ben al Cassie Weiler. Waar komen er meer voorbij? Want ja, er zijn nogal wat Friese artiesten. Waar liggen hun vrijwillig in de film dan? Ik kan nog net vertellen wat al je wil. En net de meesten gaan erom. Dat kijk wel zeggen. Ik hou contact met Frederik de Zwetser en Oele Plop en gewoon Bram. Nou ja, dat is een beetje wat ik neem uit zijn eigen stal. Hè, maar ik, Anneke en Griet vanzelfs en Johannes de Riepma wil mij doen, Twarres wil mij doen. Er is hier nog geen neven gekocht tot Safir. En dat vind ik wel mooi. We worden zo breed mogelijk lukken. We willen eigenlijk dat zo'n beetje iedereen hier om mij doet. Dat lijkt het dus het allerleukste. Maar waar maken ze die film? Want ja, doe best geen cameraman. Ik ben geen cameraman, nee. Maar onze gitarist, Jeroen Seinstra, nou ja, dan maakt ze weer de videoclips altijd nog mee. Hè. Zo is het idee ik wat ontstingen, omdat we altijd nog wat met die videoclips en zo dwanen we in. Dus het was ook een idee van Jeroen en ik. En toen hier ik het er later eens even noemen met Janko. Daar hebben we natuurlijk Björkje van Beginners. Ja, Janko Christ, bekend van Heer bij Gelieks. Ja, man bij het hond. Björkje van Beginners zelfs. En die was eigenlijk razend enthousiast. En die had het ook echt nog wel een slinger, jongen. Die zit toevallig echt thuis. Dat had waarschijnlijk ook wel met corona te maken. Maar toen, die werden er echt hit op. En toen is het plan eigenlijk behoorlijk concreet worden. En dat is nogal zo concreet dat we speciaal ervoor een pand onthuren ben op een Hemrekjere. En al 12 maanden zo'n beetje fulltime al onze tijd en energie hierin zetten. En geld, want waar betalen dit? Tot nota betalen we, we gaan nog net prutte kosten maken, maar het telke rent altijd hard op, maar dat komt nou nog even uit eigen boezen.
Maar we hopen naar hier wat belangstelling voor te krijgen. En dan hopen we tenminste een budget binnen te sprokkelen van sponsoren of een beetje wat merchandise. En mensen die wat af van die tijd hebben. Die film komt er sowieso, ja. Als ik mijn hoesverkeerpje maak, die film die komt er wel. Maar ja, we bezieken gewoon wat sponsors om te lopen. Hè? En die kunnen dan... we schreeuwen zelf het script. Dus ja, we kunnen van alles inschreeuwen. Dat is geen probleem. Nee, dus kan je nog een keer wat dat belangrijk. Ja, zeker. Als toen een bedrijf was mijn naam. Deze jockey die hem zelf van kant ligt. Ja, of als het een transportbedrijf had, ja, dan kan die auto natuurlijk om 4 minuten per beeld. En dat is geen probleem. Ja, komt u te worden, de handel is altijd hoe te praten natuurlijk. Ja, wist. Maar ben die opnames, die rennen nou? Of hoe maakt dat zien? Nou, de opnames met Anneke en Griet is een scène uit de film. Maar die broeken dan eigenlijk als promo. En de rest maar wel je nog inplannen. Want je hem treden joet eigenlijk met het plan met boeten. Zie je hem verder nog figuranten, acteurs of is het al? Ik ga beginnen het hier, maar in april zo'n ik zag een filmmeidje. Ik zeg wel oprop toen. Ja, en er waren zoveel positieve reacties op van jammer dat het kan dat dit een 1 april grap is. En toen had ik al een mailtje erdoor uitdienen en daar had ik al heel wat reacties op van mensen die bij een theater of bij een toneelvereniging zitten of iemand. Ja, het is al je prodeo voor zelfs. Nou ja, een heel prettig belangstellende die wonen. Dus ik had de mailbox echt al vol. En ik ken natuurlijk een prettig mensen. En, nou ja, en we hadden nog 2 leuke acteurs erbij. Bertrie Wieringa, die speelt in Goede Tijden. Die speelt Shanti in Goede Tijden. Die wil ik graag meedoen. Want daar ben we hartstikke blij mee dat we die aan boord hebben. En de zwerver die we spelen terug Danny Panadero. Maar dan... Maar dan, Harm Bakker hiet er eigenlijk. Hè? Ja, zij ken je niet in hem. Dat weet het niet, nee. Maar ze zijn de eerste 2 mensen in de film die een fictief karakter spelen. Ja? En de rest speelt gewoon hemzelf. Speelt hemzelf. Ja. En dat plot dat liet hem nog ontwikkelen dus, want je hem treden je naar boeten. Wanneer moet die film klaar werden? Dus hij komt er, maar je moet ergens een punt zetten, toch? 2021. En dat kun je heel breed loeken. Ja. En Janko die had de hoop dat het februari, maart wordt. En, maar ja, had ik één ding, had ik documentaires gehoord, films en weet ik veel wat, door het vaak langer. Maar aan de andere kant de lift van Dick Maas. Die is binnen 4 weken opname ook. Dus het kan wel. Het kan wel. En dan moet er in de Friese bioscoop draaien mee. Ja. Daar boeten mij al meer ik wel, maar ik weet net dat we daar wat... Ik bedoel, zijn muziek is daar nooit van een groene kan. Maar misschien is het maar deze veel moois, dat weet ik niet. Nou, ik wens je hem heel soort succes met meidje ervan. Nou ja, tegen dank. En mensen die dus nog wat willen, die weten die te vinden. Google je me of zo. Ja, Facebook hartstikke wel toch? De computer slept echt. Ja. Nou, ik ben benieuwd wat Sterren oplevert. De trailer die is al veelbelovend. Dankjewel, Emiel. Bye,